duivelse jongen, hou die bout vast. Ik hou hem toch vast, baas. Noem je dat vasthouden? Je zult nooit een goede smid worden. Peter Hajo zweeg even. Wil ik ook niet, mompelde hij toen. Wat zeg je? Wil je geen smid worden? Nee, baas. Ik wil naar zee. Hij snakte ernaar op zee te zwalken, zonder een streepje land, mijlen in de omtrek. Hij snakte ernaar de wijde wereld te zien en met echte zeebenen terug te komen en op te scheppen. Net als die bruin verbrande matrozen die met Jan Pieterszoon Koen naar de oost waren getogen en nu de waarheid spraken of logen zoals het hun inviel, zonder dat een landrot kon zeggen, je zuigt het uit je duim. Bontekoe kon de nieuwe glimlach niet onderdrukken, maar zijn gezicht werd weer ernstig toen hij vroeg, wat was je aan wal, Peter Hajo? Smidsknecht, schipper. Daarvoor nog iets anders gedaan? Ja, schipper, drogistenjongen in de Gouden Gaper. Beviel je dat niet? Nee, schipper. Hajo keek zijn ogen uit naar de Nieuwhoorn, die steeds groter werd. Hoe trots hief het schip zijn hoge steven uit het groen-grijze water. Hij kon de gebeeldhouwde figuren op de achtersteven steeds beter onderscheiden. Rotbandjes bij de vleet, de drang naar de grote zee. Moeder die is tegen, maar niemand stopt me, ik ga mee. Stuurman wil ik heel graag worden, net als vader dat ooit was. Varend geld verdienen, de wereld rond op een kompas. Alles kan gebeuren als je harder werken bent. Je moet wel willen doorgaan van een tegenslag.